Alle dagen moeten Laurens, Siart en Jildert over het gevaarlijke kruispunt om bij Squalle te komen. Ik kom daar vandaan en dan komen we hier op de fiets en dan komen we bij het zebrapad. En dan moeten we hier schuin oversteken. Maar hier komen soms af en toe nog auto's vandaan. Dus dat is een beetje een gevaarlijke situatie hier. De leerlingen kregen vanuit Squalle de opdracht om onderzoek te doen naar het kruispunt. De gemeente Smellingelaan stiepen de VWO-4-leerling met contacten en informatie. Deze man die kwam bij ons van, wij hebben een opdracht vanuit Squalle. En mooi wij dit kruispunt dus bouwen. Nou ja, dat vinden we natuurlijk altijd mooi als scholieren, de jeugd en iedereen is mooi denken. De presentatie van de parsen en de gemeente rint joe dat het sliet jaagt. De oude situatie van het kruispunt Kaden Zuid-Dwarsveert wordt schetst. Daarna komen de leerlingen met haar oplossing in een prachtige 3D-animatie. Nou ja, we doen natuurlijk ons best om zo professioneel mogelijk goed te komen. Want ja, we zitten wel in V4, we willen wel wat deels zetten. We willen natuurlijk wel dat we echt een bijdrage willen leveren aan de bedrijven en aan de gemeente. Bij deze oplossing houden ze rekening met fietsers. Die krijgen haar eigen fietspaard. Het probleem is dat de wei leidt aan de rug op. En door de fietspaard de rug op te lezen, dan zullen we het waarschijnlijk wel oplossen. Ja. De vraag is vanzelfs of de gemeente Smellingelaan ik wat met dit plan docht. Ze nemen het in elk geval mooi in de plan voor 2016. Waar wij die fietspaden horen of juist net en hoe gaan we dat doen. Maar het idee aan zich van voorrangskruispunt, dat staat ons wel aan. De treinleerling kunnen rekenen op een heeg cijfer, maar dat wil net zeggen dat ze letter voor de wegenbouw kiezen. Ik ga wel een tijdje tacht om infrastructuur in te gaan. Maar daar ben ik nou zo langzaam wel weer een beetje van terugkomen. Ja. Maar het is natuurlijk wel leuk om er gewoon een keer wat van mij te maken.